Hoeveel zaad heeft nou een wedeplant? Herken je het dat je een plant ziet vol met zaad en dat je je afvraagt hoeveel zaden dit nu eigenlijk zijn? Dit heb ik met de wedeplant. Elke keer als de wede vol zit met zaad, maakt het mij zo nieuwsgierig om te weten hoeveel zaden dit nu zijn. Dit jaar heb ik besloten om de zaden te gaan tellen. Nu kan ik je vertellen hoeveel zaad één wedeplant geeft. Is dit nou belangrijke informatie voor je verftuin om te weten hoeveel zaden één wedeplant nou geeft? Verfrecepten voor natuurlijk verven praten namelijk altijd over gewicht. Wanneer je de meest optimale kleur uit de plant wil krijgen, staat er altijd in het recept hoeveel gram plantmateriaal je nodig hebt om dan zoveel gram textiel mee te kunnen verven. Ik ben Carmen van Studio Carmen de Veer en ontwerp prints en decoratieve motieven. Met mijn ontwerpen op producten en met mijn prints wil ik jou een slow-down en enjoy moment geven. Uit nieuwsgierigheid ben ik dit jaar het zaad gaan tellen van 2 wedeplanten die ik na het eerste jaar heb laten staan. Het zaad komt namelijk in het tweede jaar. De 2 wedeplanten heb ik net zo lang in de tuin laten staan totdat het zaad donker van kleur is. Nu is het tijd om het zaad te gaan oogsten. Om goed te kunnen ritsen heb ik de stengels geknipt. Eerst ben ik op de tuin gaan ritsen, daarna heb ik alles ingepakt en meegenomen naar huis om daar verder te gaan. Op de tuin is het te warm voor mij. Dit zijn de zaden die zijn geoogst. Deze hele berg komt van 2 wedeplanten. Omdat verfrecepten met gewicht werken, zal ik behalve het tellen de zaden ook gaan wegen. Om nu de zaden stuk voor stuk te gaan tellen, dat is monnikenwerk, dus daar heb ik een truc voor. Van deze hoeveelheid zaden tel ik 100 stuks. Deze weeg ik. Nu weet ik hoeveel gram 100 zaden weegt. Het is dan tijd om al het zaad te gaan wegen. Het zaad doe ik in een grote schaal. Alleen mijn weegschaal geeft nu een error aan en dit betekent dat er te veel gewicht wordt gewogen. Tijd voor plan B. Dat is het zaad in delen te gaan wegen. Dit heb ik gedaan en heb uitgerekend dat er totaal 370 gram zaad is geoogst van 2 wedeplanten. Met een kleine rekensom, 100 zaden wegen 1,18 gram, weet ik dat er totaal 31.265 zaden zijn. Elke plant geeft gemiddeld dus 15.600 zaden. Wat zijn dit er veel? Wat geeft een wedeplant toch enorm veel zaad? Je weet nu hoeveel zaden een plant geeft en ook hoeveel gram dat is. De hoeveelheid zaden, dat is leuk voor de nieuwsgierigheid. En het gewicht, dat is weer handig voor je verfrecept. Hierdoor weet je hoeveel wedeplanten je het beste kan laten doorgroeien in het tweede jaar als je van plan bent om met het zaad te gaan verven. Abonneer je op dit kanaal voor het ontvangen van meer tips voor het maken van prints op papier en textiel. Nu ben ik benieuwd, heb jij ook plannen om te gaan verven met het wedezaad? Laat het me weten in de comment.